wat er gebeurde in de vorige aflevering. Maar als je vanaf hier naar beneden valt, dan ben je gewoon dead. Oh boy. Wat? Ik zie een name tag hier, man. Dat meen je? Ja, nee. Serieus. Nee, waar? Realistic. Waar? Oh mijn god. Mooie spullen. Oh, maar deze erin. Ja, hij staat erboven, hij staat erboven. Dan gaan we er één ook, dan gaan we er nu één ook. Welkom terug allemaal jongens, bij een nieuwe opgejaagd aflevering. Vorige aflevering ging het er hard aan toe. Ze hebben mij gevonden. Ze weten waar mijn base is. Of ik moet inmiddels eigenlijk zeggen waar mijn base was. Want ik ben natuurlijk, ik heb gelijk gepeerd. Ik ben nu geshift. Dit is het beestje wat we hebben gemaakt. Ik heb in de tussentijd weer eventjes wat mining werk gedaan. En gelukkig heb ik ook mijn sugarcane farm weer bijgewerkt. Dus ik heb meer sugarcanes. Zo heb ik mijn farm eventjes bijgewerkt. En het lijpen is dus hieraan. Dit kan je dus allemaal doen met maar één water source. Letterlijk alleen daar heb ik water geplaatst. Ik ben nog niet naar boven gegaan voor hout en voor ladder. En wat moest ik nog meer allemaal halen boven? Hout en ladder waren volgens mij de belangrijkste dingen. Zoals je ziet heb ik nog steeds dus heel weinig goud. Dus we moeten deze aflevering echt een weg naar boven zien te minen. Maar waar ik achter kwam bij het vergroten van mijn farm, is dat hier gewoon diamonds zijn. Holy damn. Dat wilde ik natuurlijk bewaren voor de episode, dus ik heb ze niet weggehaald. Dus laten we zien hoeveel zijn het er. We gaan het zien. 1, 2, oh, 3. And that's about it. That's about it. Alright. Nou, toch weer 3 diamonds erbij. Ben ik heel erg blij mee. Ik heb daar een secret chest voor gemaakt. Want vorige keer heb ik eigenlijk gewoon heel veel geluk gehad dat ze mijn chest niet hadden geleegd waarin heel veel diamonds zaten. En die heb ik hierachter verstopt. Kijk, zo. En dan hebben we hier de chest, jongens. In totaal nu dus 11 diamonds. Dus we kunnen ook die enchantment room gaan maken. That's really nice. We gaan hem weer natuurlijk wel weer even afsluiten. Like this. Zo. Dus daar is onze kist met allemaal zeldzaamheden. En wat mij een goede leek is, we gaan gewoon terug. Want ik ben hier mijn strip mine begonnen. Hier zo. Die kant op. En waar ik toen achter kwam, is dat je via daar terug kan gaan naar mijn oude base. Dus misschien is het leuk om daar een bezoekje aan te brengen. En al hun sugarcanes, als ze die nog niet hebben weggehaald, te stelen. Zodat zij in ieder geval niet makkelijk een enchantment room kunnen halen. Misschien wel zelfs een kill pakken op Iddo. Want Iddo is de enige. Oh, kijk, Reno is geliefd. Hij is weer gejoind. Iddo is de enige die nog leeft van hun. Die nog de loot heeft. Voor de rest, Max en Reno zijn dood. That's what I know. Sterker nog, die zijn dood gegaan door zombies of iets dergelijks. Dus hun loot is most likely gone. Let's go, guys. Reno, we zijn bij Spawn. We zijn doodgeraden. Okay. Ik ben nog onderweg naar het plekje. Ik ga toch even kijken, want misschien kan ik Royce oude loot. Oh ja, goeie. Deze, ik schrik helemaal dood. Maar dat is Reno, want ik ben ook op Spawn. Oh, jij bent Reno. Ah, dan moet ik alsnog schrikken, sorry. ik weet alleen niet waar dit was. Ja, ik eigenlijk ook niet, man. Max? Ja. Ik geef op. Want ik ga gewoon een base bouwen hier. Nee, ik verleid jullie wel, jongens. Nee, het was het min 400 of zo. Ja, het was trouwens. Nee, min... Nee, 287. Ja, en min dan 300, toch? Nee, en min 1100, min 1200, zoiets, ja. Ga maar gewoon naar het stadje, dan gaan we daar gewoon alles, ja, doen. Alles kijken wat we terug kunnen pakken mogelijk. Even zijn oude loot pakken. Dat gaat ons een voordeel geven. Waarom? Zo is het. Volg mij dan. Dit is mijn moment om gewoon te gaan. Ik weet niet of het handig is. Blijf expres geshift. Hier ergens links zou dan een name tag moeten appearen zometeen. Oh, zo, mogen. What a nice surprise. Oké. Dan moeten we dus deze kant op. Oké, nu wordt het gelijk spannend, jongens. We gaan terug naar mijn oude base. Zien wij een name tag van Iddo. Hij is als het goed de enige die in de buurt kan zijn. Ik heb trouwens wel wat berries voor jou. Ja, die is er al lang weg. Die is al lang gone. Maar of hij is juist weten dat wij allemaal dood zijn gegaan. Dat hij nu denkt, van nu kan ik even terug mijn loot pakken. Maar ja, als ik daar nu aankom zonder armor, dan ben ik gewoon echt dood. Maar waar zwem jij nu dan? Of loop jij? Ik ben nu net bij dat bergje. So let's go. Ja, nee, ik denk inderdaad wel dat hij nu zoiets heeft van ja, oké. Deze geikies zijn allemaal weg daar. Ik ga nu even gebruik maken van het moment dat ik nog even terug kan pakken. Mijn spulletjes. Dat zou maar, een wijze actie was? Zijn. Ben jij ook dood gegaan? Nee, ik was niet dood gegaan. Ik was naar de Spawn gelopen. Maar dat wist hij niet. Oh. Maar hij denkt waarschijnlijk van ja, die kan ik wel aan. Die Iddo, die is niet zo gevaarlijk. Ja, dat snap ik. Zou ik ook denken. Had ik ook gedacht. Er liggen hier heel veel iron. Is dat een goede zin? Nou, Reno? Of? Er ligt hier heel veel iron. Ja, ik ben er nu. Ben je al in zijn grot? Ja. Hij is geen spoor van Roy. Nee, zover ik zie niet. Nee, die is al lang weer weg aan het rennen, denk ik. Ik maar ben jongens, er trouwens ook, hoor. Roy heeft een fout gemaakt. Dan. Hij zei tegen ons, heb je mijn geheime kist gevonden? Na afloop van vorige opname. Dus wij gaan even die hele base kapot maken. Om te kijken of we zijn geheime kist kunnen vinden. Ik ben expres nog niet teruggegaan tijdens dat ik ging minen. Maar ik ben het dus wel tegengekomen. Chest is weg. Sugarcane zijn er nog. Oh mijn god. Is hier serieus niemand? Wel. Hello there. Thank you. Oh, nee. Ja, we hebben water. Top. Oké, we halen sowieso alle sugarcanes weg.
Ik blijf geshift, Maar daar hebben zij het niet. Oké, okay. Dan weten ze wel dat ik hier ben geweest. Dat is leuk, Oh mijn god, alle sugarcane's zijn voor mij, jongens. Kunnen zij niet zo makkelijk enchanten. Blijf geshift. Ik neem geen risico's meer. Enige reden dat ik dit dus durfde te doen, is omdat Max en Reno dood zijn. Ja, er is iemand, Oké, dit wordt leuk. Hij is daarboven, Ik weet niet wie het is. Kon ik niet goed genoeg zien. Oké, er is dus wel. Ja, zie je, hij zit er nog, Het is Reno. Hij is hier, wat! Hij is hier wel! Is Reno? Hij is wel! Ja! Hij is hier wel! Is hij bezig? Oké, laat hem maar, Hebben we even laten weten dat ik er ben? Ik ga hier slapen, Ja, boven in de toren. Die weet het niet. Ga boven in de toren slapen, Edo. Dat is ons spawnpoint hier. Dat is de eerste prioriteit. Huh? Hij is gewoon teruggekomen! Hij mag niet weten dat, dat ons bed hier is. Als hij die sloopt, dan moeten we weer helemaal lopen. Oké, let's go. We go back. We hebben nu de buit. We moeten niet te veel willen. Oh boy. Ik zie hem gewoon voor me. Ik denk, hè, dit is geen creeper. Zie ik vol. Oh, maar deze. Gaat hij killen? Je hebt zeker niks. Ik viel van de trap. Jawel, ik heb wel. Ik heb spullen al. Maar waar is hij dan? Is hij in het grote hol? Is hij in het grote hol? Ja, hij is beneden. Hij is beneden bij zijn. Had hij al iets van diamond helemaal eigenlijk? Nee, hij sloeg met een. Hij sloeg met een iron axe. Kijk, even kijken. Hij is hier beneden, maat. Kom, Edo. We moeten nu die kist pakken, anders heeft hij zijn geheime kist. Het is sowieso waardig om te zien. Ja, Edo. Ik ben erbij. Kom. Oké. We hebben de eerste hit uitgedeeld bij een van die gasten, hé. Holy damn. Oké, we gaan gelijk terug. De sugarcanes hebben we gepakt. Dat is top. Die wilden ze sowieso hebben. But those are mine now, boys. Oké, gaan we snel terug. Like this. Roy! Hallo! Mijn vriend. Ik vertrouw het echt niet. Ik zal je geen pijn doen. Je kist. Ja, ik denk dat hij dit heeft hij gepland. Kom. Oké, ik ben bijna dood. Want hij wist dat we terug zouden komen, denk ik. Ben jij dit, Edo, hier? Ja, kom snel hier, hierheen. Ik had al zijn iron hierin niet kennen. Mooie spullen, kobbelsteen. Hij heeft sowieso... Waar kan hij zijn geheime kist hebben? Ja daaronder denk ik, man. Daar zag ik hem ook. Ja, hak het gewoon hier even. Hak alles een beetje. Nee, ik denk dat ik het weet. Ik denk... In de sugarcane farm. En we're back. Oké, we moeten nu een weg naar boven zien te vinden, want... Die sugarcanes maakt nu niet meer uit eigenlijk dat we dat hier hebben. Sterker nog, ik zou zeggen, laten we het allemaal gewoon weghalen. We hebben zoveel sugarcanes waar we denk ik genoeg papier van kunnen maken. Okay, laten we nog even snel hierheen lopen een beetje. Like this. Oké. Oh, trouwens, we hebben hier dan wel een crafting table nodig. Dat schiet dan dus eigenlijk weer niet op. Doen we het even zo. Oké. Kijk, we kunnen hier heel veel papier van maken. 63. En hier nog meer. 64 hebben we nu. Oh, nog meer zelfs. Oké, ik denk dat we hier al genoeg aan gaan hebben voor de boeken. But I'm not sure. We kunnen voor de zekerheid nog even meer plek hier maken. Blij dat ik mijn farm in de tussentijd wel heb uitgebreid. Dat is wel echt super chill. Ik weet niet waarom, maar ik ben gewoon een soort van zenuwachtig of zo. All the time. Omdat ze de hele tijd natuurlijk in de buurt zijn nu. Zeker nu. Oké. Wel lijp dat we net Reno zijn tegengekomen. Holy damn, hè. Kleine uitbreiding. Oké. Voor nu wel even genoeg sugarcane zo, denk ik. Gaan we dit weer hierin doen. Deze nemen we mee. Potatoes kunnen ook hierin. Oké. Even goed boven ons kijken. Nee. En vooral dus daar kijken. Want dat is de gevaarlijke plek. Ik denk dat ik het wel goed heb dichtgemaakt achter mij. Dat ze geen idee hebben welke kant ik op ben gegaan. Dat is goed. Alleen dat dacht ik vorige keer ook. En toen was ik ook niet safe. Mijn prioriteit ligt nu echt bij boven komen. Ladder fixen en hout. Alright. Dat is wat ik nodig heb. Hij heeft zijn sugarcane weggehaald. En werden hier ergens wat zijn geheime kist? Moet wel. Hier echt heeft hij een geheime kist. Hij had dus sowieso diamonds. Of hij blufte erover. Ja, dat had hij ook, want dat hadden we al gezien, toch? Ja. Dat heeft hij inderdaad al verteld. Ja, of het was gewoon een bait dat hij zegt van, hebben jullie het niet eens gezien? En dan... Ja, het is een geheime kist inderdaad. Dude, that's totally fine. Maar iemand moet wel de wacht houden buiten, hè? Of hij niet gewoon ergens wegsneakt. Ja, dat gaat hij sowieso doen. Ik sta boven bij de cave, maar ik heb even spullen nodig gewoon. Ik ga kijken of mijn spullen nog te recoveren zijn, waarschijnlijk niet, maar het is altijd... Ik heb even wat diamonds gehakt. Iron bedoel ik. Ik ga even kijken of hij een uitgang heeft. Ja, is dit een uitgang? Maar hij heeft ook tegen jou verteld, ben je niet achter me aangegaan met de lava? Ja, maar hij kan ook gewoon bluffen en alles wat hij zegt. Ja, dat komt nu wel allemaal uit wat hij zegt. Ladder en hout. Zodat we boekjes kunnen maken, daarmee kunnen we bookshelves maken. Dan kan ik met een diamond pickaxe kan ik obsidian hakken. Daarmee maken we een enchantment table. En dan kunnen we enchanten. Dat is wat we echt eventjes nodig hebben. Alright, let's go this way. Nee, ik heb daar niet genoeg aan. Ik moet nog wel even één pickaxe erbij hebben eigenlijk. Zijn we wel echt bijna door de sticks heen. Holy damn, man. Letterlijk bijna door de sticks heen. Oké, goed. Ik had hier al een begin gemaakt. Want de strip mine ben ik dus wel achtergekomen. Moet de andere kant op gaan. Mocht dat nog niet duidelijk zijn. Laten we nog iets verder gaan en daarna onze weg naar boven maken, jongens. Ik moet gewoon die tunnel even checken of daar niet nu weer een spoor zit. Spullen zijn officieel weg.
brief. Hij moet haast wel gewoon hier iets hebben achtergelaten, toch? Kan niet anders. Als Reno hem zelfs net nog gezien heeft... Ik heb hem net gespot. Maar hij is niet boven eruit gegaan. Weet nee, dan niet. Wil hij iets terug. Dan heeft hij iets wat hij nog wil. Of hij heeft het inmiddels al gepakt. Ja, of het was gewoon een bait. Dat hij dacht van, oké, ze komen hier sowieso weer terug. Ja. Vind ik ook wel echt een Roy move eigenlijk. In de zin van, oké, hij komt terug en dan wou hij ons gewoon pakken. Maar toen rush en ik gewoon vol weg. Ja, zou het? Ik weet het niet, man. Of hij heeft gewoon geluk gehad dat ik... Of, ik bedoel, ik heb geluk gehad. Ik weet het niet. Kijk eens, weer iron, lekker. Bizar dat we dat gewoon tegenkomen tijdens het graven van mijn weg naar buiten. Dat is wel lekker. Oh ja, en ik moet natuurlijk een nieuw bed plaatsen, right? Inmiddels is dat trouwens ook gefixt, want de boys hadden vorige aflevering blijkbaar dus problemen met dat zij niet spanden op hun bed. Wat mij een hele grote advantage heeft gegeven. Maar ja, onze Royke, die is nog helemaal niet doodgegaan. Even kijken. Ik heb inmiddels trouwens wel iets aan spulletjes ook voor jullie, wat wel handig kan zijn. Ik ga hier ook alvast arrows van maken, want... Ja, ik heb anders niets aan dat spul. Het ideale scenario zou zijn als ik via deze weg midden op een berg uitkom. Dat zou het meest ideale scenario zijn. Ik ben natuurlijk nog steeds al die tijd geshift. Weet je, is really nice. Ja, hier gaan we naar buiten. Ja. Gras. Oké. Okay. Het is nacht. Had ik al verwacht. Oké. Okay. Crafting table. Om dus, zoals gezegd, onze weg naar buiten mee te markeren. Waarom is het zo spannend om gewoon naar buiten te gaan? What's the thing with that? I don't know. Maar het is spannend. For some reason. Waar de hel ben ik? Oké. Wow. Nou, ik heb in ieder geval zijn furnaces meegenomen van hier. Ik hoor wel die beesten blazen. Ik weet niet of iemand buiten is. Welke beesten blazen? Die beesten die vliegen. Echt? Ja, die hoor ik blazen boven ons. Waar? Want ik ben buiten en ik zie ze niet. Ik ben de enige die buiten is. Ja, ik was net... Ik ben binnen in een cave en daar, ik hoorde daar een beest. Wow. Oké, it's all clear. Het is dus nog nacht. En ik denk niet dat dat het juiste moment dan voor ons is om naar boven te gaan. Het is chill dat we nu onze weg naar boven hebben gemaakt. En ik ga liever overdag. Dus wat ik misschien wel kan doen, is even loeren bij die boys. Dat is helemaal geen slechte. Dus we gaan helemaal terug. En dan gaan we kijken of we ze misschien al in mijn base nu gaan aantreffen. Who knows, dat zou heel lijp zijn. Of dat we nametagjes kunnen spotten. Dan gaan wij zelf gewoon lekker shiften. Ik heb nu geen idee waar ze zijn. Kan in de buurt komen en ik moet echt geshift blijven. Ik moet geshift blijven. Ik denk namelijk dat zij mijn hele strip mine van mijn oude beest dus aan het doorzoeken zijn. Om te kijken waar ik heen gegaan kan zijn. Dat denk ik. Dat verwacht ik. Dat hetgeen is wat ze aan het doen zijn. Dat had ik andersom ook gedaan. Ze weten natuurlijk dat ik wel vanaf die mine kom. Lijkt mij. Toch? En dan zometeen dus als het dag is. Dan gaan we naar boven. Koeien killen. Non-stop. Koeien killen. Hout hakken. Dat is ook een hele belangrijke. Anders kunnen we de boekenkasten niet maken. En de koeien dus killen voor ladder. Voor de boekjes. En dan gaan we een heel eind komen. En dan uiteindelijk dus de diamond pickaxe maken. Daarmee vervolgens obsidian hakken. En dan kunnen we een enchantment table maken. Oké. Oh shit. Reno of diamonds. Ik heb hier een swamp. Oh man. Ik ga gewoon. Hey. Netjes hoor, Reno. Dat doet hij goed. Hij heeft diamonds gevonden. Moet ik dan misschien nu toch maar wel overdag naar buiten? Ja, ik vind het zo risky om te doen. Ik weet echt niet of het verstandig is. Want als ik doodga, dan span ik dus bij dat bed van mijn oude base. Pas maar op, maat. Ja. Nee, maar dan span ik dus met niks, hè. Ik heb ook een nieuw bed nodig, dus ik moet echt niet vergeten om zometeen ook schapen te killen. Ook wel een belangrijk ding van het plan. Belangrijk onderdeel van het plan. Misschien moet ik er maar gewoon aan geloven en naar buiten gaan. Hey, nice. Oké. Alright. Jonk. Hiermee markeren wij... Het feit dat ik daar weer naar beneden moet. That's fine. Ik denk niet dat dat gaat opvallen. Tenminste, ik hoop het. Ik hoop dat dat niet opvalt. Plus, ik wil dan even nu deze hier hebben. Like this. Alright. Goed, we zijn eigenlijk weer een keer buiten, hé. Holy damn. Geen sporen achterlaten. Dan moet dus de hele boom altijd weg. En we moeten appels hebben. Want als die appels uit de boom pleuren, dan kunnen we daar natuurlijk golden apples van maken. En dat is ook really nice. Ik kan gewoon... Ja, als iemand zo meteen naar toe komt, dan maak ik gewoon nog eentje. Nog een diamond zwaard? Of... Ja. Oh, ja, graag. Ja, ik ga niet alleen stacken natuurlijk, we moeten het samen doen. Geef me dan Max. Ik kan er twee maken, though. Ik weet niet of het handig is om te houden. Ja, ik bedoel, nee. Kijk maar, het maakt mij niet uit. Ik vind een iron zwaard ook prima, joh. Het beste is om er gelijk wat van te maken natuurlijk. Of juist te sparen, ja. Ja, maar met twee kan ik niks. En sparen ga ik nu niet echt heel erg doen. Ja, weet je, wij zouden eigenlijk ergens ook op één coördinaat een geheime chest moeten maken waar wij zelf onze stackies hebben, zeg maar.
Mm-hmm. Of gewoon bij de spawn in de buurt, dat kan ook. Die bladeren, zodra dat gaat vallen, dan kunnen er golden apples uitvallen als het goed is. Ik moet eigenlijk ook een beetje overzicht hebben. En ik moet mijn crafting table niet uit het oog verliezen. Oh Dan, wat is, vind ik echt iets voor mij. Onderweg terug gewoon niet meer te vinden. Oké, hier is het. En daar zijn die boys ergens. Deze kant op. Oh, ik heb een mooie open vlakte. Kijk, wat is daar bijvoorbeeld? Dat is een toren of iets dergelijks. Hoe ga ik dit vinden? I don't know of ik dit namelijk ga terugvinden. Ik kan hier wel eventjes een torch neerzetten. Misschien een beetje opvallend. Maar I don't care, ik moet iets. Ik loop nu dus voor de duidelijkheid wel hun kant op, als het ware. Waar zij als het goed is nog zitten. Richting mijn oude base loop ik nu. Oké, ik zie daar een schaap bovenop. Die hebben we natuurlijk nodig. Hey, is dit niet... Dit is letterlijk... Oh mijn god, dit is letterlijk de base. Ik dacht dat ik zoveel verder nog bij ze vandaan zat. Maar dit is het volgens mij. Hey, ik word koe. Oké. Ja, daar heb ik mijn base. Hey, koe. I need you, man. Ja, what's my plan? I don't know. Het kan zomaar zijn dat ze me nu gewoon hierboven zien. Want hier is mijn base, jongens. Oh, Jesus. Ik denk dat ik gewoon lekker de andere kant op moet. Ik denk dat ik het hier helemaal niet moet zoeken, joh. Om even een testje te doen. Het zou hier moeten zijn, ergens. Ja, oké. Hier is mijn crafting table. Laat ik deze coördinaten even openzetten. Ja, dan kan ik deze nog screenshotten uit mijn eigen opname. Voor mocht ik de weg echt kwijtraken. Laten we dus wel deze kant op gaan. Die andere kant, I don't know, voel ik niet zo. Kijk, koeien. Nice. Hello there. Drop mij je ladder. Thank you. Oké, we hebben wel echt nog veel meer koeien dan dit nodig. Kijk, en door dit soort dingen raak je echt de weg kwijt. Ja, weet je, maar dat soort dingen, hè. Hij moet nu sowieso weer een beetje opnieuw starten, want hij heeft zijn spullen niet meer wat hij had. Nee, maar hij was de waardevolle, denk ik. Ja, de waardevolle. Ja, maar hij moet dus bijvoorbeeld de basis zoals hout, I guess, heeft hij ongetwijfeld weer nodig voor iets. Ja. Voor straks weer wat te kisten te maken en zo. Dus weer gewoon kijken naar de boompjes en dat soort shit. Met ook, ja. Ik ga gewoon die cave van hem in. Wat zuur dit, zeg. En dan moeten we alles hakken wat we mogelijk zien. Kijk, ik ben helemaal hier al ingegaan. Ja, we kunnen er wel gewoon weer in. Ja, maar ook alle cobblestone die je aan de zijkant ziet. Misschien zelfs andere blokjes, weet je. Die waarvan je denkt, dit kan hij gereplaced hebben. Food is food, guys. Dus laten we die chickens ook gewoon meenemen. Zo. Oké. Meen je niet, zit je vol... Wat de hel? Ik zit gewoon vol met loot. Krijg ik dat nou weer voor elkaar? Val die pauperstenen weg? Oké, sure. But we need the cows, man. Moet wel opletten dat als ze me zien, dat ik niet naar die crafting table ga rennen. Want dan weten ze gewoon hoe ze bij me bezig moeten komen natuurlijk, hè. Ga ik richting die village, dan neem ik echt een big risk. Ja, echt een big risk. Ik ben wel weer terug bij mijn plekje, soort van. Ik kan het doen. Juist omdat het misschien zo raar is dat ik dit doe, dat ze het niet verwachten. Dat ze er geen rekening mee houden. Could be, right? Ja, of hij heeft gewoon een heel leuk filmpje gekeken. En dat hij dan gewoon iets zag van, oh, je kan hier gewoon lavapoel ergens... Van wie is die crafting table hier? Hey, Max. Ja? Kom eens. Wat? Waar? Wat zie je? Ik zie een nieuwe gang. Ja, ik zie hier ook heel veel nieuwe gangen met de crafting table. Ja, maar dat is van mij. Die crafting table ook. Ja, dat zei ik ook. Aan het en einde van de gang. Lava, een pool. Ja, ja, ja. Daar heb ik mijn diamonds gevonden. Ook een furnace. Ja, want ik moest een extra volmaken. Dat is allemaal van mij. Maar hier heb ik wat gezien achter de dirt in die gang. Wel achter is een, de dirt. Een nieuwe gang met een crafting table. Oh, dan kom ik nu die kant. Wacht even op mij, oké? There's no way dat ze hier zijn, toch? Dat zij hier nu ergens heen gegaan zijn. Oké, als het goed is heb ik mijn bed nu compleet. Dat scheelt. Dan kan je wel killen voor het vlees. Dat is nice. Ze kunnen me nu gewoon tegenkomen, jongens. Ik loop gewoon lekker rond, maar wat handig is... Tweede. En moeten we in de meanwhile wel misschien ook lekker hout blijven hakken. Misschien hier juist een vals spoor creëren. Kan misschien ook geen kwaad. Kijk hier, dit dirt. Heb ik hier weggehakt? Ja? Maar kijk hier. Oh, ja. En hak dat weg. Dit. Ja. Zie, hij heeft er inderdaad over nagedacht. Ik ga die kant. Ga jij die andere kant, oké? Hij heeft hierover nagedacht. Welke kant gaat die tunnel op? Okay. Ja, een base. Reno. Echt? Ja, een nieuwe farm. Oh mijn god. Wat is de locatie? Kom, coördinaten. Kom. Crouch. Coördinaten. 362 en min 1200. Nee, min 1300. Oh jezus. Emerald, 16. Oh my days. We hebben ze gewoon. We hebben hem weer, Reno. We hebben ze base. Oké, ik kijk bij zijn farmpie. Maar diamonds ook daar? Nee, 16 iron. Wat doen we met zijn farm? Ik het gewoon allemaal. Pak er meteen iron armor van, hè. Gewoon meteen gebruiken, maken. Die spullen. We gaan het hem echt zo moeilijk mogelijk maken. We gaan er gewoon al zijn farm gaan we gewoon... Maar heb je daar nog een uitgang in? I don't know. We gaan zo eerst even aan het looten. We moeten terug. Hele slechte score als het gaat om hoeveelheid koeien. Echt maar een paar. Dus mij heb één hand te tellen, gewoon letterlijk. Ja, ik kan in de nacht wakker blijven. Of boven blijven. Ik weet ook niet of dat verstandig is. Hey!
Jou zocht ik, maat. Toch weer één koe kunnen vinden. Ja, we hadden ook misschien 2 koeien mee kunnen nemen in een ondergrondse basis en dan laten breeden. Ik heb wel seeds waarmee ik dus wheat kan maken en dan self-breeding cow system fixen ofzo. Maar ik weet niet of dat de play is. Oké, daar is mijn torch. Oh, ben ik nu blij dat ik daar een torch heb geplaatst, zeg. Holy shit. Oh mijn god, dit is gewoon echt... Kijk, we hadden dus al gewoon gelijk, hè? Hij heeft iets gebouwd om het af te sluiten. Hij heeft een soort backup base heeft hij gebouwd. Kijk, hij heeft hier al een hele gang ook. Back at it again, boys. Ik heb 16 iron eruit gepakt. Hij heeft papier. Ik ga gewoon een stack af van hem stelen en wat weed. Hier is ook een cobblestone. Is dat een cobblestoneblok? Dit was puur om af te sluiten. Ik kan wel even kijken. Ik ga wel even op pad. Nou, dit is gewoon af. Wordt hij hier wel een beetje gekruist blijven? Anders merkt hij dat we dit hebben gezien. Kijk, we hebben ook gewoon shit geloot. Kijk, hier zit nog 8 iron in. Ik ga deze kant op brengen. Kijk wat hier is. Een hele lange gang met heel veel toortjes. Ik kan het gezien, ja. Gewoon legit goed. We hebben zijn beest ook gewoon weer gevonden. Wat slecht. Echt heel slecht. Zou ik hier weer een kist op zetten? Ja, het is sign. Een sign? Met mooie spullen, part 2 of zo, weet je. Ik shift even het hele pad. Dude, jouw nameplek zit hier sowieso. Oh mijn god, dat we zijn tweede beest ook echt hebben. Maar waar is hij? Lagen daar echt nog waardevolle spullen in naast dat iron? Het zag er wel echt nieuw uit, weet je. Een fresh base in de farm. Er lagen emeralds in. Iron zat nog in de furnace. Ja, dan is hij daar sowieso geweest. Maar heb je daar uitgang of zo gevonden? Ja, ik ben het hele lang pad ben ik aan het shiften. Heel lang pad ben ik aan het shiften. En het gaat nu echt omhoog. Dus ik ga kijken waar dit heen leidt. Welke richting gaat dat op? De X wordt... kleiner, dus hoger in de min, zeg maar. Hoeveel ladder? 6 maar. Jezus. Hoeveel daar kunnen we letterlijk 6 boeken van maken. 6 boeken zijn... Wat de hel? Wat de hel? Ze zijn hier. Oh mijn god. Ja, ik zie zijn nameplate aan het einde van dit pad. Echt? Ja. Ik kom er nu aan. Laat je niet zien. Wacht, ja, dat was geen keus, sorry. Oh boy. Ja. Maar nu rent de dag weer weg, maat. Nee, we hebben echt een epic stare down. Ik ga wachten. Ja. Oh, dat is epic. Blijf hem volgen. Wat wil je doen, my man? Wat wil je doen? Ik ben erbij, Hij bouwt het allemaal dicht, hè? Ja, dat doe ik. Kom. We gaan naar space. We meet hem in space. Hebben we meer ruimte? Kom eraan. Meet hem in space. Bouw het achter je dicht. Bouw het dicht achter jezelf. Ik kan het niet doen. Ik kan gaan blokken. Wat slecht, echt. Oh, maar deze, hoe hebben ze het gevonden? De ingang, je moet gewoon die mines volgen, Edo. Die mines moet je volgen. Maar hij wil ons battelen, hè? Ja, maar we hebben geen plek, goede plek om met z'n tweeën te battelen. We moeten naar de plek toe waar we met z'n tweeën kunnen battelen. Pak dit, maak je armor. Oké, bouw dicht, dat ik heb even tijd. Hij staat hier achter. Okay. Hij komt er nu aan, maat. Ja, wat wilt hij? Hij weet niet dat ik nu iron armor heb. Hij heeft gold apple ingenomen. Ja, ik wil even aan hem laten zien dat ik ijzer armor heb. Dat wij nu een beetje hunten, weet je. We moeten een beetje bang maken. We moeten onszelf niet laten schrikken. Maat, ik kan de ingang niet meer vinden. Ja. Oh, man. Ja, let's go. Nee, wacht, niet te veel hunten. Pas op, je moet oppassen. Hij heeft wel een shield en wij niet, hè? Ik kan het niet meer vinden, jongens. Oh, de ingang. Ik heb hem geraakt. Ja, nu moet hij oppassen. Nu ziet hij hoeveel damage het doet. Ja, oké. We hebben een strik. Kijk, hij staat erin. Wij hebben geen shield. Nee, daarom. We moeten shields maken. Kom terug naar zijn base. We nemen heel even zijn base over. We moeten even settelen. Oké, ik kan de source hier plaatsen. Hier hebben ze het wel even moeite mee. Of hebben ze wel even het moeilijk mee. Oh mijn god, ouwe. Ik snap er echt geen reet van. En most likely hebben ze allemaal diamonds gepakt. Want ze hadden in één keer allemaal diamond gear. Ik snap hier echt helemaal niks van. Ik ben echt even mindblown momenteel, man. Hoe hebben ze dit ooit gevonden? Hoe kan dat? Wederom verbazen ze mij. Ja, daar ben ik nu wel echt de lul. Ik ben echt goed de lul, man. Holy damn. Het is echt tijd om helemaal naar de andere kant van de wereld te gaan, voor mijn gevoel nu. Oeh, Edo, heb jij hout? Ja, maar ik ben echt nog in Oezbekistan ten opzichte van jullie. Dus op mij moet je echt niet wachten. Karina, hou je goed gefocust. Dat we deze plek gevonden hebben is echt erg. Ja. Dat vind ik echt erg, heel hè? Erg. Ja, vind ik echt maar ook erg. Wel heel goed eigenlijk. Ja. Zijn ja gewoon, het feit dat onze tactiek gewoon werkt. Dat we zeiden, we gaan gewoon muurtjes weghakken. Dirt hakken, let op dirt en zo, weet je. En dat het ook echt werkt. Dat dirt daadwerkelijk ook plek is waar die... Ja, ik denk, gast, hoe komen ze hier nou aan? Ik was ook niet echt zo opgewassen. Allebei iron armor. Allebei diamond tools. Dus die hebben sowieso mijn secret chest gevonden. Dat kan niet anders. Ja, of Reno heeft veel diamonds gevonden. En dat zij... Jezus, I don't get it, man. Eigenlijk moeten we die spullen even meenemen. Van hem. Gewoon mee naar boven, weet je. Zijn loot. Zijn kool. Zijn weet ik veel wat. Maar ik denk dat hij nu echt denkt... Oké, ik moet nu wegrennen.
Ja, misschien ook dus wel. Dus we moeten echt niet hier te lang blijven. Ik wil eigenlijk ik gewoon wegrennen. Hij heeft lava geplaatst aan het einde. Oh, wat vies. Hij heeft helemaal dichtgegooid, die smart kant. Misschien komt hij dan van deze kant terug. I don't know, laten man. We dit ik abandonen. Laten we dit helemaal deze beest moeten we kapot maken. Deze beest mag niet meer... Nee, dat Reno, kom. Maar... Ja, maar zullen we dan niet gewoon wegbouwen hier? Zou die hier ook geen geheim shit hebben dan? I don't know, dit was zijn escape route, ja, denk ik. Oh ja, ik heb geheim kist gevonden. Ja. Wat zit erin? Kijk. Elf diamonds, iron ingots. Ja. Pak het. Ja, dat is van ons. Dat is van ons. Oké, dan moeten we even wat armen nog eens maken. Nu gaan we ook gewoon weg. Kom, we gaan die andere uitgang nemen. Kijk, ik wist dat hierachter. Hieronder. Dat komt. Oh, we maken het gewoon moeilijk. We tonen na het begin een beetje genade, maar nu tonen we geen genade meer hoor. Nu gaan we gewoon alles stelen. Ja, tuurlijk. Nu is alles van ons wat we vinden. It's really nice. We gotta start over again, guys. Oh man. Oké, ja. Vier sugarcanes. Hiermee kunnen we op zich wel snel moven. Ik weet niet of ze achter me aan zitten. Oh man. Hoeveel iron heb ik bij me? 20, oké. Ik heb op zich nog wel stuff bij me waar ik wat mee kan. Nou, ik moet nu echt ver gaan. Oh, dankjewel. We gaan hiermee een infinity waterpool maken. Ik weet nu hoe het moet. 3 blokjes. Middels te vrij laten, 2 in de hoeken. Dat is hoe het werkt, als het goed is. Nou gaan we gewoon echt eventjes helemaal... Oh man. What's up, boys? Oh, is dit niet een geniale plek dan? In deze berg. Au. Misschien moet je dan ook nog eens onder water moet je erin of zo, weet je wel? How about that? Dat je bijvoorbeeld via hier erin moet of zo. Oké, wij zijn weer boven. Wij gaan de village in. En daar gaan we even zijn loot gewoon opmaken, weet je? Maar we weten gewoon wel welke kant we moeten rennen. We moeten hier naar links, naar rechts. Ja, true. Maar we gaan het opmaken. Ik heb nu 13 diamonds. We maken het zwaardje voor Ido. Ja, ik heb er ook nog. Oh nee, ik heb ze allemaal aan jou gegeven. Ja, ik sowieso ook een chestplate of zo. Nou ja, dan liever een helm voor iedereen. Een helm. Of boots voor iedereen, weet je? Dat we het een beetje delen. Ja, kan, maar... Oh, die boys, jongens. Ze hebben me echt... In positieve zin voor hun in ieder geval. Weer echt verrast. Oké, Reno, heb jij een... ik kan wel een crafting table maken. Of heb je er al een? Als goed is, heb jij een crafting table, ja. Ja, ik heb er nog. Oké, dan maak ik even een helmpje. Ik hoef hem niet in diamonds, denk ik al. Sowieso heeft hij niet door dat we zijn ding gevonden hebben. Oké, nou, dan heb ik nog precies een zwaardje voor jou zometeen. Jezus, dan hebben ze mijn secret chest gevonden. Dat kan niet anders. Ze kunnen nooit zoveel diamonds hebben gevonden. Nooit. Never nooit. Onmogelijk. Hij heeft ook lapis lazuli. Hij wil sowieso enchanten. Ja, hij heeft heel veel, hij had heel veel papier, maar ik heb een stek papier van hem gestolen. Ja, ik heb ook al zijn lapis gestolen. There was no mercy in this one, man. Ik ga brood maken en voor brood. Zijn brood. Hij heeft gewoon lekker voor ons gefarmd. Wat een top. Toffe gast eigenlijk ook, die rode. Mag ik ook? Ik heb nog 22 carrots. Dus. Ja, echt een toffe gast dat hij helemaal voor ons farmt. Dus ik ben bijna bij jullie, hoor. Hey, kijkies. Hey, waar ben je? Oh, kijk, het is bijna dag. Oké, shield. Oh ja, schild. Kan je even wat hout hakken, Ido, voordat je naar boven komt? No, I can't, man. Ik heb volgens mij nog wat hout. Oké, hey, guys. There you go. Nou, ik denk dat wij nu al de upper hand hebben, zeg maar, op het moment. Yes, we do. Ik heb ook een pijl en boog. Iron? Ja, hier heb je... Mag ik die... hier heb je de diamonds. Diamond sword? Oh ja, dat is beter. Hero, je hebt hier deze krijg. Wat ik heb alleen nog maar stenen tools. Ja, dat is wel vervelend. Kan jij schilden maken voor ons? Shield? Dat we allemaal een schildje hebben en dan zijn we helemaal... Ik ga niet pakken. Helemaal ready. Jammer dat ik weer geen koeien tegenkom. Zou het leven ook wat makkelijker maken. Stel dat ik namelijk nu veel koeien tegenkom, dan kan ik op zich hele grote stappen maken. Oh mijn god, Ido vindt ook nog eens diamonds. Die guys, ouwe. Oh man. Zoals je wel aan mijn gezicht kan aflezen, ik kan het gewoon niet geloven. Wederom hebben ze mijn beest gevonden en ook nog eens mijn secret chest met alle diamonds. Ik moet weer opnieuw gaan beginnen, een nieuwe beest gaan bouwen. En hoe dat gaat verlopen, ga je zien in de volgende opgejaagde aflevering.